We hebben een boek geschreven over de 6 eilanden van het Koninkrijk, de Caribische eilanden van het Koninkrijk en over de koninkrijksrelaties. Dat boek heet Ongemak. En wat we eigenlijk zeggen, we behandelen de hele geschiedenis vanaf de kolonisatie tot vandaag. En we zeggen van de eilanden en Nederland horen bij elkaar, maar er is veel ongemak in die relatie en hoe kan je dat beter doen? U zei ook in uw presentatie dat er een soort mogelijkheid is om een soort Deense model. Kunt u meer vertellen over dit model? Ja, we zien eigenlijk dat er in het Koninkrijk een democratisch tekort is. Er is wel een koninkrijksregering met gevolmachtigde ministers, maar er is geen koninkrijksparlement. Dus in de praktijk functioneert het Nederlandse parlement als het koninkrijksparlement. Maar daarvoor hebben inwoners van de Caribische landen geen stemrecht. Dus we hebben een voorstel gedaan, meerdere voorstellen eigenlijk, om stemrecht ook te verlenen aan inwoners van de Caribische landen. Hoe zal dit even uitzien? Ja, dus als je voor het Deense model gaat, wat een van de 3 modellen is, dan zouden de Caribische landen elk van de 3 landen 1 vertegenwoordiger hebben in de Tweede Kamer. Die dus direct verkozen zou zijn door de inwoners van elk van de landen. Het zou gewoon volledig zoals het Nederlands parlement nu functioneert, zou het nog steeds functioneren, maar dan gewoon met 3 extra zetels voor elk van de Caribische landen 1. U zei ook dat er een soort niet gelijkgesteld zijn, de eilanden, de Kas-eilanden met de Bes-eilanden. Er zijn verschillen. Ja, kijk, als je kijkt wat nu de vorm is waarin Bonaire en Saba Sint-Eustatius in het Koninkrijk zijn, die zijn geïntegreerd in Nederland. Het heeft voor hen een aantal hele duidelijke materiële voordelen. Er wordt veel geïnvesteerd in onderwijs, gezondheidszorg en zo. Maar er staat tegenover dat ze minder te zeggen hebben. Ze zijn echt afhankelijk van Nederland. Curaçao, Aruba, Sint Maarten, die hebben ervoor gekozen autonome landen binnen het Koninkrijk te zijn. Die hebben meer te zeggen over hoe ze zelf hun eiland besturen. Maar ze hebben ook weer minder steun krijgen ze vanuit Nederland. En de spanning die wij zien is dat er steeds meer behoefte is aan ondersteuning vanuit Nederland. En zeker denk klimaatproblemen, denk aan COVID enzovoort. En dat Nederland dan zegt, ja, maar als jullie gaan assisteren, dan willen we ook wel weer meer meepraten over hoe jullie je bestuur inrichten. En dat wringt enorm, nou dan heb je ongemak. Weet u dat er misschien nog willpower is van de Arubaanse of misschien van de parlementier van Sint Maarten of van Curaçao om dit veranderen in de staatsinrichting te doen? Ik denk dat overal, zowel Nederlandse als Caribische parlementariërs, dus ook Arubaanse parlementariërs, wel zouden willen dat we iets doen aan dat democratisch tekort. Dus wel een koninkrijksparlement echt gaan maken. Maar we zijn het ook allemaal over eens. De echte problemen liggen niet in het bestuur, liggen niet in het politieke vlak. Maar gewoon echt armoede aanpakken, klimaat aanpakken, onderwijs aanpakken. En dat gaat over vooral veel samenwerken.